Soms lopen hier toeristen langs en die maken foto's van de beelden hierboven. En die vragen dan, is hier een museum hierboven? Kunnen we daar kijken? Soms neem ik iemand mee. Ja, ik heb wel iets met Maria. Terwijl ik niet katholiek ben, heb ik wel iets met Maria en met de beelden. Want katholieken hebben een hele mooie gebaren en even ergens bij stilstaan. Dat kunnen katholieken heel goed. En dat vind ik eigenlijk heel mooi. Het waren 160 en vorige week kreeg ik nog eentje van een hele lieve vriendin, waarmee ik samen een productie gedaan heb. En dat is nou 161. Wij komen veel in Frankrijk en daar is natuurlijk Maria en beelden zijn daar heel erg tekenend. Daar heeft ieder huis minstens 1 Mariabeeld. De eerste heb ik echt in Frankrijk gekocht. Je staat even stil en dat roepen beelden wel op, even stilstaan bij iemand. Ik vind wel, we zijn niet op deze wereld alleen, dus je moet zo nu dan even om een ander denken. En een ander heeft soms, dat is het gebaar weer van die katholieken, een kaarsje aansteken, hetzij hier thuis, hetzij in een kerk. Even stilstaan bij iemand waarbij je denkt misschien dat even wat nodig heeft. Ave Maria. Weet je nog wanneer je voor het laatst voor iemand een kerst kon stutsen had? Voor een hele dierbare vriendin van mij, die een uitslag moest hebben van een CT-scan nadat ze behandeld is voor een longtumor. En ze had een positief bericht. Dus het gaat goed. Dus het kaarsje heeft zijn werk gedaan. Vierde je het examen? Ja, wel een beetje dat ik denk, ja, oké, ja, ik doe het wel. Of het nou wel of niet uitkomt, ik weet het niet altijd, want dat weten we niet. Maar ik doe het wel. Het voelt goed dat je dat even doet. Dus weer dat moment even stilstaan bij iemand. Daarom denk ik dat ik dat zo even doe. Maar dat kan net zo goed van een uitslag zijn van een kind wat een examen moet doen. Maar het kan ook een medische oorzaak zijn soms. Maar het moment even stilstaan bij iets, bij iemand.